Goedemorgen, we willen graag beginnen met de IBOP 17 augustus hier in Warga. We beginnen met de eerste deelnemer, Zoe Kuintjes, met Gertsen van Merenstaten. Als je zover bent, Zoe, mag je beginnen. Succes! FXH van hand veranderen, daarbij enkele passen middendraf. FXH van hand veranderen, daarbij enkele passen middendraf. C, slangenvolte met 3 bogen. C, slangenvolte met 3 bogen.
halt houdende voeten. FXG wenden, X en G halt houden en voeten. zijn eruit. De computer deed het even niet. Fijn voorgesteld, mooie houding, fijn actief ook. Hij heeft wel een beetje dat actieve nodig om wat meer ruimte te houden in die draf. En eigenlijk het enige wat we vinden is dat hij gewoon wat weinig schoudervrijheid mist en dat hij iets dat voorbeen onder zijn lichaam blijft plaatsen. En dat zien we eigenlijk overal een beetje in terug. Hij heeft in de stap wel veel ruimte, goed intact, maar hij zou hier ook in mooie mogen rekken naar voren. Dat zien we ook in die draf. Achterbeen blijft hierin iets stuwend. De galop heeft ook wel sprong, maar mag ook weer meer naar voren rekken. En hij blijft gewoon die voorbenen net iets dan onder de massa plaatsen. We hebben de volgende cijfers, de stap een 7, draf 6,5, galop 6,5, houding in balans een 7, souplesse 7, schakelen 7,5, impuls een 7, maakt een totaalscore van 75,5. We gaan door met nummer 2, Fenna van de Tour Leerne, met Helene de Haas. Helene, als je zover bent, mag je beginnen. Succes!
binnenkomen in arbeidsdraf. C, linkerhand. C, linkerhand. E, B, E, grote volte. F, X, H, van hand veranderen en enkele passen middendraaf. F, X, H, van hand veranderen en enkele passen middendraaf. C, slangenvolte met 3 bogen. C, slangenvolte met 3 bogen. Tussen C en M, arbeidsstap. Tussen C en M, arbeidsstap. B, afwenden, E, linkerhand. B, afwenden, E, linkerhand. Tussen K en A, arbeidsdraf. Tussen K en A, arbeidsdraf. Tussen M en C, arbeidsgelappen links. M en C, arbeidsgelappen links. Heeft de proef beëindigd. We gaan door met nummer 3. Jitske met Aleida Elzinga. Als je zover bent, Aleida, mag je beginnen. Succes.
Tussen MSC Volop links. KA Graf. Tussen MSC Volop links. EBE Grote Volte Enkelsprongen middengelop. EBE Grote Volte Enkelsprongen middengelop. Tussen K en A naar draf. Tussen K en A draf. F1 van hand veranderen. F1 van hand veranderen. EBE grote volte hals trekken. EBE grote volte hals trekken. Tussen E en H teugels op maat. Tussen E en H teugels op maat. Tussen C en M volop rechts. Tussen C en M volop rechts. BEB grote volte enkelsprongen middengelop. BEB grote volte enkelsprongen middengelop. Tussen F en A draf. Tussen F en A draf. KXM van hand veranderen middendraf. KXM van hand veranderen in middendraf. Tussen E en K stap. Tussen E en K stap. KAF paarden hals laten strekken. KAF hals laten strekken. F teugels op maat. F teugels op maat. FX streep wenden. F teugels op maat. FX streep wenden. Tussen X en V half houden en voeten. Tussen X en V half houden en voeten. We hebben gekeken naar nummer 3, Jitske, met Aleida Elzinga. Netjes voorgesteld, een sympathiek beeld. Wat we wel een beetje missen met het paard, dat hij wel achter iets vlijtiger zou mogen. Blijft af en toe wel wat traag. Mist ook vaak de ruimte. Dat heeft hij wel in de stap, voldoende ruimte.
Maar in de draf en de galop blijft hij hierin een beetje hangen. En dat zie je dus ook weer in de verruimingen. In de draf heeft hij wat moeite met schakelen naar voren en in de galop. Voor de rest inderdaad wel fijn te bewerken, fijne houding. We hebben de volgende cijfers. Stap 7, draf 6,5, galop 6,5, houding en balans een 7, souplesse 6,5, schakelen 7, impuls een 7, maakt een totaalscore van 74,5. We gaan door met nummer 4, Iljaske Huske van de Viold met Amee Wijzen. Als je zover bent, mag je beginnen. AXC binnenkomen, arbeidsdraf, C, linkerhand. C, linkerhand. EBE, grote volten. EBE, grote volten. FXH van hand veranderen, daarbij enkele passen middendraf. FXH van hand veranderen, daarbij enkele passen middendraf. C, slangenvolte, 3 bogen. C, slangenvolte, 3 bogen. Tussen C en M, overgang arbeid, stap. Tussen C en M, overgang arbeid, stap. C en M, overgang, stap. B, afwenden. E, linkerhand. B, afwenden. E, linkerhand. Tussen K en A, arbeidsdraf. Tussen K en A, arbeidsdraf. Tussen M en C, arbeid galop links. Tussen M en C, arbeid galop links. E, B, E, grote volte, enkele sprongen middengalop. E, B, E, grote volte, enkele sprongen middengalop. Tussen K en A, overgang draf. Tussen K en A,
AXM, van hand veranderen, middendraf. Tussen E en K, overgang stap. Tussen E en K, overgang stap. KAF, paard de hals laten strekken. KAF, paard de hals laten strekken. F, teugels op maat. F, teugels op maat. F, X, G, wenden. F, X, G, wenden. Tussen X en G, half houden en groeten. We hebben gekeken naar Iliaske Huske van de Veld met Amee Wijzen. Netjes voorgesteld, een paard met een fijne houding, fijn actief. Overgang ook fijn, mooi door het lijf. We missen soms iets buiging van het achterbeen. Maar het blijft wel echt heel mooi zo bovenin en de goede kant op lopen. De stap heeft veel ruimte en tact. De draf heeft veel lossigheid en veer. Daar zouden we dus inderdaad wel iets meer buiging van het achterbeen ook willen hebben. Galop, dat is eigenlijk wel een beetje zijn minste gang hier. Zouden we wat meer rek willen hebben en wat meer lichaamsgebruik. We hebben de volgende cijfers. Stap 7,5, draf 7,5, galop 6, houding en balans 7,5, souplesse 7, schakelen 7,5. Impuls 7,5 maakt een totaalscore van 79 punten. We gaan door met nummer 5. Koendert van Boetemare met Iris Sietsma. Iris, als je zover bent, mag je beginnen. Succes! AXC binnenkomen, arbeidsdraf. AXC binnenkomen, arbeidsdraf.
Tussen K en A, ook gaat arbeidsdraf. Tussen K en A, ook gaat arbeidsdraf. K en A, arbeidsdraf. Tussen M en C, arbeidsgalop links. Tussen M en C, arbeidsgalop links. E, grote volte en een enkele sprong middengalop. E, grote volte en een enkele sprong middengalop. Tussen K en A, arbeidsdraf. Tussen K en A, arbeidsdraf. F1, hand veranderen. F1, hand veranderen. E, grote volte, hals trekken. E, grote volte, hals trekken. Tussen E en H, teugels op maat. Tussen E en H, teugels op maat. Tussen C en M, arbeidsgalop recht. Tussen C en M, arbeidsgalop rechts. B, grote volte, enkele sprong middengalop. B, grote volte en een enkele sprong middengalop. Tussen F en A, arbeidsdraf. Tussen F en A, arbeidsdraf. KXM, hand veranderen in middendraf. KXM, hand veranderen in middendraf. Tussen E en K, overgang arbeidsstap. Tussen E en K, overgang arbeidsstap. E en K, arbeidsstap. KAF, hals trekken. KAF, hals trekken. Bij F de teugels op maat. F, teugels op maat. F, X, G, wenden. F, X, G, wenden. Tussen X en G, halt en groep. Tussen X en G, halt en groep. We hebben gekeken naar nummer 5, Koendert van Boetemare. Met Iris, fijn voorgesteld, fijne aanleuning, paard met een hele mooie houding, aansprekende voorhand, maar laat het achter toch wel wat afweten qua kracht en buiging. En dat zien we overal weer een beetje ook in terug. De stap blijft wat afgepast en wat kort, heeft wat weinig buiging in het achterbeen, wat we dus ook zien in de stap, draf en in de galop. Hij heeft heel veel actie in het voorbeen, maar zou dat wat meer weg mogen zetten. En in de galop rolt hij eigenlijk iets te weinig en blijft hij dan ook achter net een beetje zo hangen en zou dat meer door mogen treden. We hebben de volgende cijfers, de stappen 6, draf 6,5, galop 6,5, houding en balans een 7, souplesse 7, schakelen 7, impuls een 7, maakt een totaalscore van 73 punten. We gaan door met nummer 6,
Boukje van het Suvelstelpke met Christina Dijkstra. Christina, als je zover bent, mag je beginnen. Tussen C en M arbeidsstap. Tussen C en M arbeidsstap. B afwenden. Afwenden. E linkerhand. Afwenden, E linkerhand. E linkerhand tussen K en A arbeidsdraf. Tussen K en A arbeidsdraf. Tussen M en C arbeidsblok links. Tussen M en C arbeidsblok links. Tussen M en C galop. EBE grote volte. EBE grote volte. Enkele sprongen middengalop. Enkele sprongen middengalop. Tussen K en A arbeidsdraf. Tussen K en A arbeidsdraf. F1 galop veranderen. Tussen K en A draf. F1 van hand veranderen. F1 van hand veranderen. EB1 grote volte hals trekken. EB1 grote volte hals trekken. Tussen E en H Turkse maat. Tussen E en H Turkse maat. Tussen C en M arbeidsblok rechts. Tussen C en M arbeidsblok rechts. BEB grote volte. BEB volte middengalop. Volte middengalop.
Tussen F en A draf. KXF van hand veranderen in middendraf. KXF van hand veranderen in middendraf. Tussen E en K arbeidsstap. Tussen E en K arbeidsstap. KAF paardenhals laten strekken. Tussen E en K stap. KAF paardenhals laten strekken. Bij F teugels op maat en daarna FXG wenden. Bij F teugels op maat, FXG wenden. Tussen X en G hals uit naar voeten. Tussen X en G halfhuilen het zoeken. We hebben gekeken naar nummer 6, Boukje van het Zuivelstelpke, gereden door Christina Dijkstra. Een paard met wel veel actie in de draf, wel veel veer en afdruk. Heeft af en toe wel wat moeite nog met de balans in de verruimingen, wat we ook zagen in de middendraf en in de galopverruiming. In de stap wel activiteiten, vooral het laatste gedeelte stap werd een stuk beter. In het begin, het eerste stukje, had hij wel nog wat moeite om daarin ook wat in balans te komen. De galop mist wel lichaamsgebruik en heeft net wel voldoende sprong, maar echt ook wel weer moeite met die balans en gaat dan echt in een te hoog tempo. We hebben de volgende cijfers: stap 7, draf 7, galop een 6, houding en balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls een 7, maakt een totaalscore van 73 punten. We gaan door met nummer 7, Jitske Xanne van der Lingenhof. Zoe Kuintjes, als je zover bent, Zoe, mag je beginnen. Succes! Ik zie die de boom in aan rechts
E linkerhand. Tussen K en A overgang arbeidsdraf. Tussen K en A overgang arbeidsdraf. Tussen M en C arbeidsgalop links aanspringen. Tussen M en C arbeidsgalop links aanspringen. EWE grote volte, enkele sprongen middengalop. EWE grote volte, enkele sprongen middengalop. Tussen K en A, overgang arbeidsdraf. Van F naar E van hand veranderen. F, E van hand veranderen. EWE grote volte hals strekken. EWE grote volte hals strekken. Tussen E en H teugels op maat maken. Tussen E en H teugels op maat maken. Tussen C en M arbeidsgalop rechts aanspringen. Tussen C en M arbeidsgalop rechts aanspringen. WEW grote volte enkele sprongen middengalop. WEW grote volte enkele sprongen middengalop. Tussen F en A. Tussen F en A. Overgang arbeidsdraf. KXM van hand veranderen in middendraf. KXM van hand veranderen in middendraf. Tussen E en K. Tussen E en K. Overgang arbeidsstap. Tussen E en K. Overgang arbeidsstap. KAF hals laten strekken. KAF hals laten strekken. F teugels op maat. F teugels op maat. FXG wenden. FXG wenden. X en G halt houdende. X en G halt houdende. We hebben gekeken naar nummer 7, dit is het examen van de Lingenhof. Fijn actief voorgesteld. Zoe, wel een paard wat wel erg veel moeite nog heeft met de kracht en het gedragen gaan. Wat we in vooral de draf en de galop weer terugzien. De stap heeft wel tact en regelmaat en ruimte, maar de draf heeft echt wel heel veel moeite met dragen. We horen ook vaak wat tikken in de ijzers. Dat zien we ook in de verruiming, dan weer moeite met de balans. Treedt dan wat weinig door onder de massa. In de galop ook mist dan de kracht en de sprong en heeft dan nog te veel snelheid nodig. Dus over het algemeen is hij gewoon nog, inderdaad, mist hij de kracht en het gedragen gaan. We hebben de volgende cijfers: stap 6,5, draf 6, galop 6, houding en balans 6,5, souplesse 6, schakelen 6, impuls 6,5, maakt de totaalscore op 68,5. We gaan door naar nummer 8. Ewoud 2 van de West-Friesenhof met Jelmer Ketelaar. Jelmer, als je zover bent, mag je beginnen. Succes!
hebben gekeken naar nummer 8, Ewoud 2 van de Westfriesenhof met Jelmer. Een paard met veel houding, ook netjes voorgesteld. Stap heeft hij wel voldoende tact en ruimte. Soms iets moeite met het ritme houden. Het laatste stuk was ook wel duidelijk weer beter. Draf heeft veel houding en activiteit en fijn bergop. Galop wel sprong, maar dan is hij toch wel iets neerwaarts en heeft wat een hoog tempo nog nodig. We hebben de volgende cijfers: stap een 7, draf 7,5, galop 6,5, houding balans 7, souplesse 7, schakelen 7, impuls 7, totaalscore 77. We gaan door met de laatste van de rijproef, denk ik. Dat is Nidia met Demi van Nuys. Als je zover bent, mag je beginnen. Succes! AXC binnenkomen arbeidsdraf, C linkerhand. C linkerhand, EBE, grote folder. FXH van de hand veranderen, daarbij enkele passen middendraf. C slangenvolger met 3 bogen. C slangenvolger met 3 bogen. C en M overgang arbeidsstap. B afwenden. B afwenden, E linkerhand. E linkerhand tussen K en A overgang arbeidsdraf. K en A overgang arbeidsdraf. Tussen M en C arbeidsgalop links aanspringen. Tussen M en C arbeidsgalop links aanspringen. E, B, E, grote volte, een enkele sprongen middengalop. K en A overgang arbeidsdraf. K en
EBE, grote volte hals trekken. EBE, grote volte hals trekken. Tussen E en H teugels op maat maken. Tussen E en H teugels op maat maken. Tussen C en M arbeidsklop rechts aanspringen. C en M, arbeidsklop rechts aanspringen. B, E, B, grote volte, een enkele sprong en middenglop. Tussen F en A, overgang arbeidsdraf. Tussen F en A, overgang arbeidsdraf. K, X, M, van hand veranderen in middendraf. K, X, M, van hand veranderen in middendraf. Tussen E en K, overgang arbeidsstap. Tussen E en K, overgang arbeidsstap. K, A, F, paard de hals laten strekken. K, A, F, paard de hals laten strekken. F, teugels op maat maken. F, X, G, wenden. Tussen X en G halt houden toe. We hebben gekeken naar Nidia met Demi van Nuys. Ook weer netjes voorgesteld. Paard met wel houding. Alleen wat we steeds inderdaad zien, dat hij het achterbeen niet recht onder de massa zet, maar gewoon scheef. En dan kruist hij steeds met de achterbeen. En dat zien we eigenlijk in alle gangen wel weer een beetje terug. En de stap ook treedt op zich wel door. Het tweede gedeelte werd wel duidelijk beter. Maar kreeg in het begin ook wel echt zo'n beetje zo'n veertje erin. En buigt dan wat te weinig in het achterbeen. Wel voldoende activiteit. Maar vooral het niet recht dragen zit hem ook af en toe wel wat in de weg. In de galop mist hij wat ruimte. Hij heeft wel hier balans. Maar blijft dan ook inderdaad het tweede gedeelte in de verruiming te veel neerwaarts. We hebben de volgende cijfers. Stap 6,5, draf 6,5, galop 6,5, houding en balans 7, souplesse 6,5,
schakelen 6,5, impuls een 7, maakt de totaalscore op 73 punten. We gaan door met de menproef. Wanneer we zo, ik weet niet, misschien zit er een pauze tussen. Staat ergens. We gaan om 10 uur door met de menproef. En dan krijgen we dan als eerste nummer 10 in de baan met Henk Hammers, met Klaske van de Doezumertocht.
We hebben gekeken naar nummer 10, Klaske van de Doezemertocht, met Henk Hammers. Paard met een fijne houding, fijn voorgesteld, het is wel een aansprekend paard, maar heeft in alles wel wat een hoog ritme. De stap die blijft wat afgepast en heeft wat weinig ruimte. De draf is dus inderdaad wat gehaast, zet het achterbeen wat te weinig naar voren, komt wat te weinig tot dragen. Datzelfde zien we ook weer terug in de galop. Rolt dan te weinig en heeft dan wat weinig lichaamsgebruik, waarbij rechtsom wel iets beter is dan linksom. We hebben de volgende cijfers, een stap een 6, draf 6,5, galop 6,5, houding in balans een 7, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls 6,5, maakt een totaalscore van 71,5. We gaan door met nummer... Oh, een bordje is eraf. Is er misschien iemand die het bordje E weer recht... Oh, dat red je wel? Oh, dat scheelt. We gaan door met nummer 11, Joukje van Merenstaten met Jelmer Chardon. Jelmer, als je zover bent, mag je beginnen. Succes. A, X, C, binnenkomen in arbeidsdraf. C, linkerhand. C, linkerhand. 1, 2, 1, grote polder. 1, 2, 1, grote polder. Tussen C en M overgang arbeidsstap. C en M overgang arbeidsstap. B afwenden, E linkerhand. Linkerhand, tussen K en A, overgang arbeidsdraf. K, A, draf. Tussen M en C, arbeidsrol links aanspringen. M, C, arbeidsrol links.
F teugels op maat. F, X, G wennen tussen X en G handhouden. Souplesse blijft mooi opwaarts. Je ziet wel dat ze nog af en toe wat kracht mist, vooral aan het eind dat ze dan wat moe wordt. Daar heeft ze dan ook duidelijk wat moeite met de balans in de verruimingen. En de stap werd wel steeds gaandeweg beter, maar is wat wisselend. Soms inderdaad wel mooi, komt ze in het ritme. En dan heb je ook voldoende overstap. Maar in alles eigenlijk dan nog net iets kracht- en balansmoeite. De galop is wel ruim en bergop, maar zou meer buiging in het achterbeen mogen hebben. En daarin ook zie je duidelijk wat moeite met de balans. We hebben de volgende cijfers. Stap 6,5, draf 7,5, galop 6,5, houding en balans 6,5, souplesse 7, schakelen 7, impulsen 7. Maakt een totaalscore van 75 punten. We gaan door met nummer 13, Richt van Lied Stellens, met Jelle van der Weijden. Jelle, als je zover bent, mag je beginnen. Succes!
We hebben gekeken naar nummer 13, Richt van Lied Stellens met Jelle van der Weijden. Netjes voorgesteld, mooi in de houding, fijne aanleuning, goed tempo, mooi in het ritme. De draf heeft veel afdruk en veer, fijne houding, een mooie stabiele draf. Heeft daarin wel een klein beetje moeite met het schakelen. De stap, ja, daar zien we toch inderdaad stukjes, dat was wel redelijk, maar toch wel stukjes ook weer kort lang. Dan heeft hij moeite om dat ritme te houden en die regelmaat. Het tweede gedeelte is weer ietsje beter. De galop galoppeert wel de goede kant op, maar mist hierin wel wat souplesse en lichaamsgebruik. We hebben de volgende cijfers, stap 5,5, draf 7, galop 6,5, houding in balans 7, souplesse 6,5, schakelen 7, impuls 7, maakt de totaalscore van 72,5. We gaan door met nummer 14. Jikke van Eberveld met Henk Hammers. Als Henk zover is mag hij beginnen. Nee, doe maar rustig aan.
We hebben gekeken naar Jikke van Eberveld met Henk Hammers. Een fijn paard om naar te kijken. Mooie actieve draf, goede houding. Zou hier wel in de draf wel wat meer rek mogen hebben. Wat we ook weer even terugzien in de verruimingen. Daar heeft ze duidelijk wat moeite mee. Stap is voldoende ruimte met regelmaat. Ook veel lichaamshouding. De galop heeft voldoende sprong, is netjes bergop. Heel veel balans en vooral valt het ook op in de overgangen. Heel makkelijk vanuit de draf naar de galop en weer terug. We hebben de volgende cijfers. Stap 7, draf 6,5, galop 7,5, houding en balans 7, souplesse 7, schakelen 7,5, impuls 7,5. Maakt een totaalscore van 78 punten. We gaan door met nummer 15. Jinte H. van Jensjes Pleerts met Jelmer Chardon. Als Jelmer straks zover is, mag die beginnen. Linkerhand. Even is Polten. Lange volte met 3 ogen. C. Lange volte 3 ogen. Afwenden, 1 linkerhand. Tussen K en A overgang uit de draf. K, A, draf. Tussen M en C arbeidsblok links aanspringen. EBE grote volte, enkele sprongen middengalop. K en A, draf. K, A, draf.
F1 van hand veranderen. F1 van hand veranderen. 1 grote folder, hals trekken. Tussen E en H teugel maat. CM arbeidsverloop rechts. CM arbeidsverloop rechts. VDB klopten. Enkele sprong middengalop. Tussen F en A overgaan naar het graf. F, A, graf. KXM van hand veranderen in middendraf. KXM hand veranderen in middendraf. Tussen E en K overgaan naar bij de stap. E, K, stap. KAF, vaak halslagen trekken. F teugelsmaat, F, X, V wenden, tussen X en V, halshouden en trekken. Jensjes Pleerts. Een paard met een heel fijne draf, een aansprekende draf, veel activiteit, goed gebruik van het achterbeen, fijn schakelen, veel veer, veel lichaamsgebruik. Een paard sowieso met veel souplesse. Stap is nog wel een aandachtspuntje. Het blijft stukken wel heel mooi in het ritme, maar heeft echt de rust nodig om die pas af te maken. En dan is het ook goed, dan blijft hij ook in de takt en regelmaat. En de galop, was de linker galop, zou hij iets meer ruggebruik mogen hebben. Rechts daarentegen was wel fijn. Rechtsom galoppeerde hij wel mooi in balans en had voldoende lichaamsgebruik. We hebben de volgende cijfers. De stap een 6, draf 8,5, galop een 7, houding in balans 7,5, souplesse een 8, schakelen 7,5, impuls 7,5, maakt een totaalscore van 81 punten. Dit was de laatste, last but not least, van deze IBOP. Bedankt voor het kijken en wellicht tot een volgende keer.